Goeie alle jij meisjes. Ik zit er klaar voor. Ik hoop je mik binnen of boeten. Maar een laptop op schoot. Je kent het oeral zien. Juist er een prachtuitsturing, maar Geert en Jaantje. En Fionne, zo'n Pieter en Luwe hier zitten. Maar ja, je hebt zomaar hier alleen zitten. Wat is er nou bad? Pieter en Luwe dachten dat het aan de andere kant weer, hier achter me, bij Skobbe de Bonk, werd ze altijd weer. Dat ik als je net vragen om er maar vast hinnen te gaan en de man hier hinnen te hellen. Maar dan hebben we afgepraat om het eerste set maar daar te doen. Weet je met nou wel? Skobbe de Bonk? Och heer, wat weer dat een feest. Elke jongen weer, hier die man wat bedacht, zodat mensen weer wat bedenken moesten om naar hen te gaan. Houtsprokkelen, foto's brengen, muziek maken. Nou, het is gewoon een dwarpsfeest. Maar wat mij nou eigenlijk wel interessant lijkt is, van hoe zou het West ha, als er net één meer op een set weer. Ze weer 24 uur live aanwezig. Maar het verhaal daarachter, als ze hier straks bij me komen, ben ik heel benieuwd dat ze daar antwoord op geven kunnen. Wat er bad is tussen, zeg maar, 's nachts 12 uur en maar 6 uur. Want doen we er alweer in, die bracht eten, of die bracht dit, of die bracht dat. Ik zal Jeroen nachtbars zien, vette hamburgers en vette kroketten staan. Ik ben heel benieuwd hoe het nou met Pieter en Luwe is. Dat beschikelen in nou uur, nou net bij Pieter en Luwe. Nou ja, Jochen en Jelien zitten we hier. De caravan stieren. Skobbe de Bonk, mooi dat je me binnen. Oh, Ja, wij zijn al druk, wij zijn al druk en heel veel herinneringen aan het ophelling. Maar wat ik eigenlijk nooit weten heb, is wie had je hem erin luisterd? Wie had je hem in die caravan kregen? Nou, Hoe je dat gewoon? Ik ben erin luisteren Leeuwen. Ja. Ik heb het betaald. En dat ja, is Luwe, hier wat een groot wordt gewoon aan de bar. Oké. En hoe dat dan eens moest. Nou ja, dan moest er iemand in die kerk. Hè. Nou ja, dan maakt dat zelf met waren. Ja. Toen zat ik denk nog, waar wel nog meer. Maar nog een keer vregen. Nou, Pieter, wie kijkt er nog? Dus dat hebben we dat in. Ja, dus ik kreeg een vraagje van, was dat daar? Ik zei, dat maakt me grap van haar. Dus dat hebben we niet. En die grap had volgens mij hartstikke goed uitpakt, hè? Want je hem een pracht van een week gewoon. Ja, dat is best slagen, ja. Ja, een week lang feest gewoon. Wat zo? Van mij zo, want dat jongens na zingen denk ik zo'n beetje. Ja. Dat weer de hele week een feest. Werkelijk weer, die schitterend mooi. Ja. Hey, en we rennen aanzien in het tussenstukje keer wel eens wat ophelden wat het mooiste is wat je hem mooi maken gaat. Het hele dwarpstier kleer hè, van je hem. Is dat ik wat je hem als je hem er nooit denken, zo van hey, dat weer toch wel het mooiste? Of? Ja, nou ja, ik hier het zou massaal net verwachten. Nou, Nee. dan denk ik wel van ja, je krijgt wel eens een pandje vol eten van de meesten en zo. Maar ja, die bandjes van de basisschool, helemaal mijn pan vol eten. En, nou ja, de gekste ding, wat bevredigen, dat kregen we. Ja. Dus ja, dat wie eigenlijk boven verwachting. Tenminste, dat is mijn idee. Ik ben wel dagen bij het rijken, waarom niet nog op Ja, de ja. dag? Ik weet het wel. Zalm en reebout. Wat heet dat nog? Reebout en Ja. Jeetje. Hartstikke leuk. Ja. Ja. Zo, ja. Hey, en die caravan koerde steeds dat ik niet sliep en zo ben je er eigenlijk nooit aan taak aan, die hele slieperij. Je hebt gewoon 24 uur leeft. Nou, we hebben wel eens Evendel, jongen. We moesten daarnaast ik nu die brand in onder de omgehouden. Ja. Dus we gaan net zo vol slepen. Maar we hebben gewoon bergen. Ja, dat kan je. Nou, mijn kleer had je in een peerhoekers ronken kennen, dan is het hè? Ja, Dan ben je er wel weg. Ja. Je wordt het al heeft. En ja, hoe daar is dan heb je er net heel volle drukte van. Zo. Nou, Nee. en dan een blokje hout of vuur en dan een klusje. Nou, dat ging hartstikke best. Nou, dat weer wel trots komen. Ja. Ja. Hey, en we hier ik sta hier ook een stutsen mijn zin in dat er dan opdrachten wien voor het dwarp, zodat we de hele dag, de hele jong teruggongen. Ik weet nog dat wij hier nog Zumba dienen hier op het terrein. Ja, toen koek dat nou een hoeken vol houden. Ja. Ja. Kom wel. Ja. Ja, je nog 5 minuten al belierd, dat weet ik nou wel. Dat is niet te tremen. We winnen er mooi op Kloid. Ja, oh ja. Ja, dat ziet er prachtig uit inderdaad. Ja, toen nog wel. Ik Ja. ken dat nou ook niet meer heftig. Nee, wij willen ouder worden, hè? Nou, dat hindert ik niks. Dat maakt natuurlijk. Ja. Ja. Nou ja, we hebben toen het dwarp bracht eten, drinken, we hadden activiteiten, gewoon squallen, die wie toch ook wel heel belangrijk. Hè? Want volgens mij de squalbende heb ik wel een heel protestiep aan gewoon. Ja, wist je. De eerste wien je maar zo'n hoor of een squal bent, maar een steekje bal of een omelet of ik weet het al net wat we kregen. Maar onder squaltijd kwam, daar ben ik naar langs, mijn Oké. meester en juf.
Ja, dat is u net vergeten. Dat is een goede bespaard. Nee, Oké. die bandje, dat is al leef, joh. Ja. Dat is al leef. Nou, dan is ze nou al even ouder. Ja, dat is inderdaad grappig. Nou, Ik maar ben nou een jongen die ouder, ja. Dus, maar nee, dat wie hartstikke leuk. Ja. Mijn klassen en ja, wat ik zei, pan voor me eten, maatje, tekening. Nou, Ja, jullie heel erg Ja. voor tekeningen, ja, dat is ik zo. Ja, en de jongsten die vonden natuurlijk heel sneu dat wij er naartoe mochten. Ja. Dus dat wie een week uit van huis. Nou, Ja. top. Ja. Hey, we praten aan Sofie dat ik jou nou het wordt hoe een Arnold. Kun je hem een biertje nog even opdrinken? Nou, Heerlijk. Arnold! Ja, mensen. En je hebt luisteren naar het mooie verhaal van Pieter en Leeuwen. En dan komen ze hier direct ik heen. Maar nou show je me iets. De pielk. Ja. Ja, wat we hier juist vragen om leuke anekdotes, leuke dingen, leuke acties die je hebben, werd je nog aan denken. Deze pielk is Joert binnenbracht. Nou, dat is natuurlijk een pracht attribuut waar we hier zo mooi even omgaan kunnen. Heb je een leuke anekdote of een leuke foto of iets dergelijks? Stuur het dan op naar difdd2020@gmail.com. Maar je mag het ik brengen naar Frederik en die werkt op de Smedingstraat nummer 21. Nou hebben we het juist er even gehad over het nieuwe wat we nou dit hier inbrengen willen. En dat is doch het mooien waar of doch het var een oor. Nou zouden we heel graag willen dat jou misschien in je witte dit iets van jou te goede had. Of dat je denkt van, hey, die had wel even een pluimke verzinnen. Of, ik heb een leuk pluimke, ik heb een leuk idee en daar wil ik wel iemand verrassen. En dan mag je hem zeggen wat ik verrassen kan. Je kan aan allerhande dingen denken. We hadden juist al over een hele mooie autorit gehad. Ik heb gehoord in je jet dat we kunnen een schoudermassage krijgen. Dus heb je nou iets leuks? Of weet jou in wat ik tegenwichtig is, die het jou vinden, die het een pluimke verzinnen, jou het terug op difdd2020@gmail.com. En dan zorg ik even naar Jeanette. Jeanette, wist je nog dat zij, Luwe en Pieter, die kregen jet iets? Weet je nog dat die kooien stier? Ja, zeker. Ja. Die hele mooie ko, ja. Hebben we Friese dan ook niet gedaan? Ja, rundvleesstambel. toch? Die hebben ik de molken inderdaad. Ja, daar hebben we nog wat uitgekregen. Ja. Want dan geven we nou naar dat filmpje van die ko, of net? Wat Jaantje juist hier. Hé Jeanette, wat is het? Ze had zelfs al een ko kregen. Ja, prachtig nou. Het is dan net de leeuwen. Hé, Luwe en Pieter. Ze staan bij de vuurkoor. Nou, hier is gelijk, Jeanette. Hé Pieter, dat brandt nou mooi, maar s'nachts liep het me dat nogal een probleem. Hoe zwaar is het er nou voor dat ze s'nachts net zo vaak uithoest? Nou ja, we doen er sowieso wat huthoutblokken op, hè. Die branden wat langer. Oké. Nou ja, en ik ging er wat op lezen vanzelf, hè. Had ze vannacht al slip dan? Nou ja, je 11 jaar en toen gaan we het wekker eigenlijk, hè. Het natuurlijke wekker. En nou ja, toen ben ik hem er aan, heb ik wat blokjes opgegooid en nou ja, je 11 nam een keer. Nou, toen had Leeuwen doen aan. Ik zat over dat maar de hele nacht was. Maar die huthouten blokken, Ja. daar heb je hem dus wel belang bij. Ja, daar kennen we wat van broeken, ja wel. Hey, ik zie daar ik een hele mooie tafel staan. Je wil dan net zeggen dat je hem dat juist er al kregen ha. Ja, wees, dat hebben wij gekregen. Zullen we even sharen? maar. Er is nog veel meer. We kunnen dat in de Karawijnberg. Ja, van alles en nog wat. Jo, lekker een Ricky hier van oude jager. Hier de bikers kwamen ze van onbetierd al met jongens uit. Tijdens Nou. een koffie. Ja. Dus het is echt super dat je hem dit samen mooi gebracht ha. Ze denken dus wel goed om je. Ja, heel goed. Dat is meer dan even prekken hier. Maar dit ziet er prachtig uit, hè? Maar als ik hier nog zo aan het roeken ben, dan begin je hem al wat te roeken. Pieter, nou hier is het door dat Franske van die. Dat is graag weer zijn worst. Maar als ze die 6 weer omkrijgt, dan denk ik net dat dat volle worden zal. Nee, dat denk ik niet. Nou ja, we zijn al druk aan de gang. Ik heb al een paar oproepen dingen, want ik wil eigenlijk even een douche bouwen. Dus ik heb hier al een gieter staan. Dit is je? En het shuttle ik zou er wel een beetje Ja. erbij pakken. Dan, er ben nog maar een paar onderdelen. Maar ik Ja. wil graag wat CLS na. Dan kijk ik even naar het timmer in. Dus meisjes, alsjeblieft breng even balkjes en wat CLS'jes en zo. Ja, en een schroevenboel, hè? Dat wil ik even aan hier. Nee. Nou, als er nou een reducer nou voor de televisie zit en die had wat CLS niet hok lezen, nee, wat schroeven, spring op een fiets in een auto en breng het je zo gauw mogelijk hier, want die man wil douchen. Alsjeblieft. En Ja. man, ik heb een vraag. Heb je hem eigenlijk al dat echte skobber de bon gevoel?
Nou ja, we hebben wel een beetje het gevoel dat zitten we in het glazen huis, maar ja, er ontbreekt nog iets, hè? Een feestje of iets dergelijks. Een feestje, Luwe. Wil je een feestje? Wij zouden je graag van nu aan heel soort mee kunnen willen. Juist er weer al een heleboel, maar daar kunnen we volle meer bij. En dan willen we graag echt een mooi feest bouwen, een mooi levende muziek erbij. Helemaal mooi. Hé, maar dat vind ik wel een mooie. We kunnen de meesten thuis net oproepen om hier jong een hoerenzoon te komen. Maar muziek, Nou, van alles en al wat. En wist wat ze doen hadden? nou? Neem nou zelf wat eten en wat drinken mooi. Dat zou toch prachtig wezen? Een band die het jong oefent. Jongens, wij stellen gratis rondte beschikbaar. En ik hoop dat hier honderden mensen komen. Kom naar de Duzem, kom naar Skobber de Bonk. En we maken met deze man een echt Skobber de Bonk gevoel ervan. En van mensen die net weten wat het is, onder wie te haven. En Leeuwen, ik heb wel eens wel zin in een glaasje melk, wat ook. Ja. Hé, Pieter, Malke, dat zou eens mooi. Dan kunnen we mooi oergaan naar het filmpje van de dag. Je ziet hier een 3,5-jarige echte Friese dubbeldoelkool. Een kool die wij graag dit zien willen. Een kool met een geweldige hechtemaat, een geweldige mooie lengte. Je ziet de melktekens, een malke die trialt echt nog van gas en heer en kool. En boven dat, deze kool, die spreekt me verschrikkelijk aan, omdat er zo'n prachtige, mooie, sprekende Friese kop heeft. Prachtige, mooie, lange stut. Alles wat een Friese kool heeft. Hey Nico, zo is dat naar mij, hè? Wees onwijs, ik moet maar de kool naar de keuring ta. Dus kool staat hier te goed om vast te doen. Nou dan net. Gepikeerd zeker? Man, helemaal geen verstand van gij. Arnold, heel mooi dat filmpje, maar wat had het nou eens maar reducem te krijgen? Nou, Jeanette, wist u net dat de Everest het Fries Rundvee-stamboek in Reduzum opgericht is? Nou, als reducer door ik het al eens net eens te zien, maar ik weet dat er een monument bij de bushalte staat, maar dan houdt het eigenlijk wel op. Nou, wist wat ik zo mooi vind? Dan hiest het juist door die pilk. En Ja? toen moest ik opletten. En toen zeiden ze tegen mij, die is in het hart van Friesland vallen. In Reduzum. En het is toch prachtig dat on die Oeristelse strijdwaai, dat daar de grote treie Romestien had, werd het Fries Rundvee-stamboek in 1879 opgericht is. De hes- En zelfs later het paardenstamboek. Die boeren die kwamen er bij elkaar en zo is het echt een vrolijk verneemde Frieske keierstamboek ontstaan. En wist wat ik nou benijd naar win? Nou? Als soks ik in Reduzum bewarenbleur is. Een plakje. Nou weet ik dat er in Reduzum wel een archiefgroep is. En dan heb ik Henk te zitten jongen. Want Henk is natuurlijk de expert op dat gebied. Henk, zou je erbij komen, kennen? Om eens wat te vertellen over de archiefgroep. Hey Henk, Ja. kun je eens Arnold, wacht je nou even. Laat Henk nou eerst even zitten, man. Henk, kom erbij. Goeie, Henk. Ja. Kun je eens vertellen wat nou zo'n archiefgroep in Reduzum ooit doet? De archiefgroep van Joerdendij die beheert en bewaardert alle archieven van de Fjouwerdwarpen, Reduzum, Friesidaat en Eren. Henk, wat beheren en bewaar je hem dan zonder oren? Wij hebben in de rest van de jaren een hele grote notulenboeken gekregen, kastboeken, ledenlisten en dat soort dingen. Maar ooit dan lijkt het overal en nergens op zolder en dat die mensen die dat eerder dient hebben, bewaard hebben,
als die komen te versterken, dan zou de volgende generatie van oud papier, gooi maar voort. Nou lijkt alles mooi in Squallen. We hebben destijds vanuit Squallen starten, verhaaloriëntatie, geerkunde, een heel mooi geerkundeproject. En Squallen, en als Squallen erachter staat, dan ben je keerman. Dan hast wat in de hand. Squallen promoten dat spul. Wij kregen hele mooie kosten, wij kregen een romte en daar kon het hele spul in bewaren blijven. Dus alle verenigingen die konden hun goed broeken, dan weet je in elk geval zeker dat zulks voor het nooit in bewaren blijft. Nou, heeft ook door Squallen, Henk. Juist er hier in de Squallen, heren. Ik ben toch wel benieuwd. Sint-Wurg, hebben de jeugd en de jongeren nog belang bij het bewaren van spul van vroeger? Ja, wist, er zijn altijd mensen die zeggen van, haast ik wat van het oude huis, want ik wil die topgevel wil graag nooit zien. Of haast ik wat van uw Spaak en Beppe, want ze zijn zoveel getrouwd, of weet ik het wat, het is zoveel Jelien dat dit of dat West had. Kunnen wij even zien in het archief zien, maar dat niet wijzen. En Henk, ken dat Sint-Wurg ik, zat we hier nou zo mooi prachtig online binnen, via de computers, ken ik via internet? Oh, heer jong, wij hebben alle trefwoorden die er binnen, vanuit al die foto's en die teksten die er binnen, maar ik uit de boeken mooi. Al die trefwoorden die hebben wij op internet staan, dus de meesten die zoeken eventjes, ieder wat van mij bij, dan melden ze dat even bij u en dan gaan wij even naar Squallen of dan hebben wij een boek in Squallen en dan kunnen ze alles inzien. Maar je kan best wel in de gaten hebben dat wij al die foto's en al die noodhulpboeken net digitaliseerd hebben, alles. Dat is net het dwang. Daar moet ze voorkomen. En je ziet vanzelf altijd hier bevaart. Ben ik al een protte meesten die bij hem komen binnen, manoeuvre vragen over we krijgen de meest heel wijze vragen, maar het is heel vaak zo dat er een reden is om te komen van ik ga dit of dat jongen of weet je hem daar ik iets van of ik ben heel nieuwsgierig naar dat of dat. Nou, ja, zulke mensen die komen wel en ja, er weer Kwartlien, weer de man die kwam hier langs rijden, die moest naar Ljouta en die heet meneer Romers. Nou, en die kwam hier terug het dorp en die woer weten wat die namen van hem ik een relatie hier met de Treien Romers misschien. Dat is wat ik prachtig vind, Henk. Nou is het niet over het monument, maar wat betekent nou eigenlijk dat monument daar bij die bushalte? Dat bedoelt die jouw stoltjes die te staan. Maar dat zijn wel mooie stoltjes. Dit is de laatste vraag die te stellen. Wie maar even verder. Oké, dat zijn die jouw stoltjes die te staan. Dat zijn die worden broek dat stoltjes, maar uiteindelijk ben het die jouw boerkes die in elkaar roer zitten en die praten over dat prachtige Friese vee, over de kei en die praten over wat jij er west had en zo wat. Het zijn jouw stoltjes, maar ze zitten er zo mooi in elkaar. Het symboliseert jouw boeren. Nou, dat is wel mooi dat ze het uitloopt, want zij hier ik dat monument in elk geval nog nooit bezonnen. Ik zal er de oren keer even mijn oren eigen naar zien. Nou, maar dat weet ik. Dank u wel, Henk. Maar dat weet ik. Want het weer een prachtig verhaal over zo'n archiefgroep. Maar zeg ja. Wat nou? Komt er om. Daar komt het om. Oh nee, Jeanette. Ik jij hier duizend dat deze man zelfs met zwemvluizen onder naar bed gaat. En dat hij zijn eten krijgt uit de zuurstoffles. En één ding weet ik zeker, deze man nemen ze de Doeker. Hey, Doeker, Maar, ga je dit hier achtervoen? als je even wat erin zit, jong. Wat zou je erin zitten? Nou, dat is net een leeuwen. Wat ze zien, dit zijn al je bekers van Kai. Hey, ja, Oh joh, maar ik zal die wel voor vertellen. Dit zijn natuurlijk die bekers die het broek binnen bij die laatste veekeuring die we hier hebben. Doet het FRS opdoet is in de 90 jaren. Toen hebben we hier nog op Treien Romers een grote veekeuring gehad. En daar zal dit de prijzen wel van wijzen. Maar als dit nou nog hier in het wetter leidt, dan kan ik nog in hoe vaak de gemeente van u hier dat ze win leeggeloud had. Nou, dit is dat prachtig. Henk, ik vind dit een hele mooie afsluiting van die speteermedaille uit het archief. Wij willen dit graag aanbieden en we hopen dat het archief daar hier wat mee kan. Nou, Nee, wij maar zijn mooi. hartstikke wees mooi. Tegentank. Ja, Dank u nou, wel, dankjewel. Henk. Dan zeg ik dit weer waarom en dan denk ik, waarom stomp ik Henk aan nu weer om? Van, dit is de laatste vraag. Maar dat kwam omdat dat Arnold zijn cue weer, die zou dat zeggen. En dan zou die Doeker, Dirk van der Goor, die zou uit het water komen.
Arnold die wie zo op dreef, die vergeet dat hele zinsje. Dit is de laatste vraag. Dus daarom die rare ingreep van mij. Henk, dit is de laatste vraag. Arnold. Ja, ik vier het wel vaker wat je Ja, net. nou. Ja, dus, maar mooi dat je hier bent, man, want ik zie het je wat linnig. Ja. En ik heb dat je er al mooie verhalen aan hebben, als je net. Ja. Maar nou ben ik anders wel benieuwd, je hebt een uit eten gaan. En dan ben je er 5 dagen aan het eten. Wat is nou je lekkerste eten wat je in Bijbelen is? Nou, we kregen een heerlijke paksoort, maar wat riezen zijn. Die werd rijkelijk gevuld en goed vochtig. En toen zeggen we, laten er een filmpje over om. En toen toen ging wat ik wel in de gaten, waarom had die zo rijkelijk gevuld weer. Want Lietse werden in het bos, maar die mocht hem blazen, want die was warm. En die had de pannen nog een keer extra vol, ja. Ah, dat is een mooi geheel. En Jeroen heeft niet geregeld gaan, maar een lekkere kroket en lekker maar dat. overal eten we hebben blauwe tent, hè, je moest toen bij. Ja. We hier, uitsmieters, maas, betieten, krantje, ja, alles weer zwaarder. Dat is Hey, geweldig. de Ideaal. hakballetjes van Oranje heb ik nog hoorn, hè? Ja, wij zijn volgens mij aan het eind van de week, ik ben al 20 kilo zwaarder, maar toen was ik volgens mij Kom maar 4 kilo aangegroeid. Ja. Ja. Hey, Leeuw, die CLS'en die ben kamer, we kreeg die oproep van wie? Ja. Daar ga je hem een bad omheen gebouwd. Ik ga uit de regen Ja. nog scrobben, weet Ja, ik nog. dat weet ik viert nog. we nooit weer, hè? Nee, spannende televisie weer. Ja, spannende televisie. Dat koerde je nog. Hey, en dan had ze een tas bij, want toen hier is nog wat voen. Ja, Wat had mooi daar? ik weer nog even graven in het hok. En dan vond ik nog een t-shirt, die hebben we van Koos Kundersma gekregen. Hij is wat smarter geworden. Dit hebben we toen gekregen. Van mij hier Pieter Riggingen. Oh, geweldig. Maar die tekst trekt nog op. Ja, hè? die staat er nog op. No? Roeken jou mij zin sa. Ja. Ook geweldig. Ja, prachtig. Ja, want Ja, van dat nou. bad hing je natuurlijk niks om. Je moet de wasken of alles wat. Even hier helemaal mee. Nee. Want in de eerste dag, weet ik nog, toen hing je, dat zei ik had een onderbroekje mooi en net zo verkeerd als eigenlijk haast neer. Ja. Dus nee, maar ik leer, we moesten nu zelf daar bedruppen. Dus we gingen daarom ik dat zettelcheck. Zodat Ja. ik het water wat warm stoken. En boven het vuur. En dan konden we warm douchen. Nou. Dat, Ja. daar zullen we hier wel nooit achter. Hè? Dat, Hey, en wij hier toen ik hashtags koppen de bonk, hè, want je hier ik een computer hier je erin staan. Hij en daar ik een protomodien, reageerden de meesten erop of hoe ging dat? Ja, dat begint aan super. Daar hadden ze er ook voor al die grappen op Twitter. Want dan hebben ze het maar echt te zetten om er even naar de chef. Want je beurt je nou, dan verantwoord je. Nou, niet de hele dag troffen we er meesten om te worden. Dus we beginnen werken orde. Ja. ja. Heeft ze daar nog wat, dat soort van die anekdote in je blijbleun van we weer naar de gang en dat heb ik nog zoiets jongen van hey. Ja, nou ja, op een gegeven moment dacht je, we weer wat. Volgens mij wat eens een keer ziet Sjoerd van der Werf hierbij, toen zitten we wat heel in het Engels. Oh, En toen van Nederlands Engels en toen hebben we een parteer gehad met Ron Fensman, Ron Hekman. Oh, Ron Hekman, ja. die Die werd ik vertaald in het Engels. Ja, Ja, dat ja, is wel ja. een hele leuke ding. Ja. Ja, op een gegeven moment, ja, bedenk ik maar van al die dommigheden. En dat is, nou ja, als er wat meesten naar joggen, dan is dat lekker leuk man. Ik vond het ook prachtig, want ik zei en ik meestal wel heen gaan en die gingen dan hun eigen drankje maken. En dat gingen ze dan zelf achter hun bankje staan. Ja. En jongens, huppatee, al je zelf wat aan die drank. Ja, dat vind ik gewoon fantastisch. Maar Jimmy fantastisch, maar er weer nog iets moois. Jeanette, lees Dono de meesters eens uit hoe dat ziet, maar die bakfiets. Ja, die bakfiets, weet je hem nog? Dat ding wat je dan stier, maar een energiemeter. Ja, want maar die natuurlijk, wiezer erop, ja. maar die wiezer. Nou, kan je hem nou eindelijk het hele geheim verklappen hoe dat werkt? Het werkt net. Dus die gewoon niet in achter. Die dat ding in de weg bewegen. Jeroentje. Ja. En werd we maar afsprutsen hier van als die fietsen wat harder gaan, dan moest diegene die pieleken wat meer naar het groene doen. Nou ja, dat weer dus het verhaal van de bakfiets. En volgens mij lees ik het nou in het naaien lees ik het helemaal uit. Nog niet alleen. Ik zal je hem inderdaad uitlezen hoe de bakfiets werkt. Of de bakfiets, eigenlijk nemen we de energiefiets vanzelf. En het gaat door energieopbrengst, want ja, reducem, dwarsem. We hebben in reducem een aantal zinnenpaneel. En dit nummer staat voor wat de zinnenkracht van Joert opbracht had. De fietser die hier aankomt, het is met deze hele grote kabel verbonden naar dit kastje. En daar komt vanuit de liefkracht vanzelf. En de liefkracht wordt onwezen met deze wiezer. Je zeggen juster dat het heel dreig hier en dat die wiezer de zakken naar de 20. Als laatste hebben we de wienkracht. Is reducer dwarbesmoenen. Nou, die had dus Jood 324 kilowatt opbracht. En als ik het toch zo de moenen hou, wil ik Remco en Jeljer even vast roepen.
heren, want die zitten namelijk in de Moenenstichting en die zullen dus mooi uitlezen kunnen hoe dat nou precies werkt. Jelje, du bist er helemaal klaar voor, zeg ik kon in outfit. Ja, nou dat maakt wel klaar. Ik zet hem om dan. Dit is er klaar voor. Ja, nou dan gaan we. Remco, Jelje, dit gaat vies uit. Het moet je in Wienkreeft zien te wezen. Zag het hoe het net? Ja, nou, rustig gewoon. Remco, beginnen we even opnieuw. Waarom zit er nou precies in de Moenenstichting? Waarom is het even kiezen? Nou, om op die manier wat voor milieu te kennen en ja, de interesse heen, de techniek die erbij komt te zien en ik ben er van mijn werk dagelijks van bezig, dus ja, dat vind ik eigenlijk wel logische stap. Nou, ze staan nog net zo heel lang in de Moenenstichting, maar die bestaat wel al een aantal jaren. Maar wat voor doelstelling ben die destijds uiteenzetten? De doelstelling is om het dorpen op het duur zelfvoorzienend te maken, te maken. Door de wiemolen en de 400 zonnepanelen die op de school en een kantine en een sporthal staan. 400 zonnepanelen, waar heb je hem die zo hard bij hellen? Ja, die hadden ze toen gekocht, maar de subsidies die er toen in. Dus, ik geloof wel, had toen panelen gekocht en die ben in het hele dorp op de meeste daken geplaatst. Dus die zonnekracht die komt dus vanuit de Moenenstichting. Ja. Vooral die zonnepanelen die door op plaats binnen. Ja. En de dwarpsmoenen, dat brengt natuurlijk ik geld op. Hoe zeg ik als reducer dan al wat van waarom? Nou, dat geld dat investeren wij in duurzame projecten voor het dorp. Like als de LED-verlichting in het zwemmen en de LED-lampenactie die we een paar jaar in hebben. En wat voor actie ga je hem nou nog in, Remco? We gaan nu een actie voor de HRE-chattel. En dat is de chattel die ik stroom opleveren kan. En die kunnen we dan collectief inkopen. En voor de mensen die daar interesse hebben. Dus het is misschien wel mooi om als laatste dan een oproep om reducen te doen. Vies net? Ja. Dan pak een camera. Nou mensen, ga je interesse in een HRE-chattel of een andere HR-chattel, dan kun je me contact opnemen met de Moenenstichting. Nou Jeljer, top die, want dan is het volgens mij hartstikke keurig in het groene bleur. Dan zet ik hem nou stop, oké? Arnold, voor die. En dan is het nou tijd voor... Dankjewel. Ja hoor, daar is die weer, de prijsvraag. Hey, Jeannette. Ja. Ik ben heel benieuwd als je toch wel weer een vraag bedacht hast. Nou, ik heb, wie is dat stukje dat ik hierheen doe, heb ik alweer een vraag bedacht. Dus die heb ik. Oh, prachtig. Nou, vertel. Was hem nou al? Ja. Nou, let op, meisken. Mijn hokkerline gong de ko naar de keuring. Dus de vraag voor jou, mijn hokkerline gong de ko naar de keuring. Het antwoord kun je besturen naar kijkersvraag@reduzum.com of naar 06 42 02 6 8. Kijkersvraag@reduzum.nl of 06 42 02 6 8. Prachtig. Hey Arnold, ik wil nog wel even wat zeggen over dat sms'en, want ik jaren van Jeroen dat er een hele prachtig goede antwoorden stuurt ha, maar dat ze hun namen er net bij zijn ha. Dus als je echt die belofte wilt winnen willen, moet je natuurlijk ook wel even je namen erbij nemen. En wat ik belangrijk vind, mensen, je moet erom denken, je hebt on te marcheren, tolle woorden. Hey, Jeannette, ja. Ik wil nog één bij de man zien, want volgens mij hier zijn ze nog een glas molken. Oh ja, dat is een goed plan. Hino, is mooi? Wij gaan mooi even naar die man toe. Oh, dus wat bots ik al bij het hek op. Hey man. Och, maar shit. Och heren, ze hebben molk al klaar. Ja, maar die ko even zien, dat is zelfs diezelfde ko die het naar de keuring west had. En net als mij had ik nog een prijs. Hey Pieter en... Maak je zo goed melken van je man? Smaakt het die echte molken? Ja, heerlijk. Ja? Er zit ik gongels wat in, dat haast kreeg niet en dan, Luwe. Ja, nou ja, vroeger worden zo net verleerd. Ik ben het net verleerd, ja. Nee, dat vind ik nog. Dit zit er tegen uit man. Maar wij willen weten, wat zou je hem nou nog aan het skobber de bon gevoel precies dwaan willen, zodat wij jong en morgen bij hem komen dat je echt het skobber de bon gevoel hebben? Nou, van de jong natuurlijk het feest. En dus al je komen verwacht je minimaal 100 man. Dus al je komen, man band, hartstikke gezellig. Oh, en die CLS'en, die ben ik nog net kamer in uitsturing, hè? Dus die CLS'en had ik nog nodig, maar Ja, schroeven. die mag ik echt gaan van mijn douche, want ik, ja, het begint echt te stil. Ja. Pieter... Dus, we hebben hem aan de gang gaan, ze willen mooi kleer hebben.
de douche en van Joen waar we nog feest vieren en al dat soort dingen. Jeanette. Wij gaan over naar de TDS. Groep 8, die sluit je het al. Groep 8 van de TDS. is hier examen. Mijn thuis is hier voor altijd. Thomas net zeuren, ze is nog maar was de worst. Maar ik blijf hier voor altijd. Ja, weer voor eeuwig. Hier het duizend, maatje die mij net droog. Dat is voor die band wel heel grappig om hem weer om te zien. Die ben nog niet eens 20 aan, wat denkst? Ze zijn nog 20 en de Iselien die had al een liedsen, dus dat is wel heel verschil. Ja. Hey, ik zie het juist hier door die fire, hè, dat mensen op YouTube live reageren kon. En ja, nergens net omluwen, maar dat is nou weer de ster van de uitzending. Ik had in de Daar ben mensen niet reageren. Hahaha, daar heb je hem. Opschieten man, mystery guest in de uitzending. Tanne Hatto en consorten. Super jongens, mooi dat je erop reageren. Dat is een veel mensen, dat had ik de hele dag al maar krijgen. Nou, geen krijgen op Ebron. Nou, mooi. Het die stalker tegen gaat. Ja. Maar man, dan wil ik nog graag van je weten. Deze tijd, dus coronatijd, alle mensen in de huizen, alle mensen die hun houden hadden, 100 meter afstand, werd wij ook zo goed mogelijk rekening mee houden. We hopen dat het aans voorbij is, dat we weer die samenhorigheid krijgen, dat we weer bij elkaar komen. Zo'n je hem nog een keer van de meerskip, van deze meerskip, zo'n je hem nog een keer opsluiten gaan. Ja, vanzelfs. Ja? Ja, tuurlijk. Maar ja, dat maakt dan wel even niet goed hoe lees met een vrouw. Want ja, ik ken nou, sinds die tijd heb ik zelf ook al drie van die hummels. Ja. Dus ja, dan, dat maakt dan wel even wat beter op elkaar afstemmen. Dus je zou toen ook zijn voort. Maar dat nou, dat... Maar ik weet nog, Pieter, dat ze toen zei dus van wat ze het meeste missen. En dan zei ze mijn wiefke en ik heb zin om sneu te doen. Ja. Nou is mijn vraag een beetje, is dat ene bandje vandaag, is dat nou 9 hier?
Nee, ik kan het nog net. Oké. Pekeroefening. Oh, dat was even een pekeroefening. En Luwe, zo stoot het wat? Ja, ik denk dat het nooit 2 keer hetzelfde was, maar ik zou wel weer een week van de meerskip wat waar willen, dat is al. Maar ik denk, het werd hetzelfde was dat ook wel betekent, maar dan Oh, dat wel mag mooi, ik hè? denken. Ja. Zijn er toch een idee om het oors te bedenken? Een idee om het ons te zeggen, nou hoe valt me wel? Ja. Jeetje. Nou, ik denk dat we, en ik zou het wel leuk vinden dat we nou wat reacties krijgen natuurlijk op het dochter van Noor. Want het is natuurlijk een nieuwe tijd, dus maal koor ben we sterk en maal koor heb ik heel wat bereiken, denk ik. En ja, dat we in Jochen en niks wat Jim zei, we hebben een prachtige tijd, want dat hebben wij aan had. Ja, geweldig. Meestal ik Geweldig. hebben, ja. Ik vind het wel heel mooi voor jou trouwens, om daarop in te kijken van, hey, doch het voor een oor of doch het voor een noir. Dus deze beide man wie er heel goed in. Waar in deze omkrieten, waar die nou dit shot, zei het van, hey, ik heb wel een idee. In plaats van, Lewis zei het heel mooi, je maakt nooit 2 keer hetzelfde dan. Nee, waar dat had een is idee, het. we hebben wat maar bereiken dat de meerskip in Reduzum en alle dwarten eromheen, Idaat, Friers, Zinjersborn en nog verder heel Friesland, het idee van, wat kunnen we nog een keer doen om de meerskip weer bij elkaar te krijgen. Ja, en nou op een oormeter afstand, het tijdelijke abnormaals, dat ze dat zo mooi nemen. Ja. Ja. Nou, ik vind het dan nog wel grappig om nog even wat herinneringen op te halen. Want we hebben echt wel een hele grote willen en we hebben soms heel wat organiseerd. Ik wil even net op het goede spreekwoord komen. Uit de boezensquad. Ja, precies. De boezens, ja. Dat moest niet worden. Hey Luwe, wat heeft jou het meeste van genoten? Was daar nou echt het meeste bijbleven? Ik wil wel dat de momenten dat de uitsturing kreeg was hier, dan zien we nou, dit weer even rustig, konden we even eten. En dan gingen we jongens weer alle jongens bij feest. Maar even, dat hoor ik dat het even wat rustiger weer. Ja. Zie je mee tussen eten en dan gingen we nog wat volk om het door. Maar dan weer dat weer hartstikke mooi even bekomen. En dan jongens, het wegfeest, dat weer prachtig vanzelf. Maar je vindt het blij het wel goed schitteren nou, hè? Ja, dat We hebben een week lang leeft, hè? Ja. Het is eigenlijk gewoon een groot hechtepunt. Nou, Ja. zo'n 6 dagen in dat ding, dat weer natuurlijk precies lang genoeg. Want naarmate dat ik net dat uitrekken, maar dit weer geweldig. Maar dit viert je leven net weg. Nee. Dit is een onderdeel van je leven. Het allerbelangrijkste ondersturen wie Monte natuurlijk en Otto. Ja. En Monte en Otto die komen manje bij jullie in de uitsturing. Dus morgen hebben we even rest. Man die binnen we weer. En dan binnen Otto en Monte binnen uw gasten. Dus als je hem vragen hebt, kun je hem dus ik op dat mooie Gmail-account DIFDD2020. Ja, ik weet het ze staan gewoon. @gmail.com. Of op YouTube kun je hem die kwijt. Arnold, we sluiten we maar aan, jongen. Nou, ik wil afsluiten dat ik Luwe Dat is helemaal en Pieter netjes. helemaal bedanken wil dat je hem hier toch weer even zitten wonen. Dat vond ik geweldig. Ja, zeker. En het nijmatig is nou, we hebben nou BN op squallen gehad, die hebben dan van die stop-motions films maken. Ik heb er net volle verstand van. Maar het stop-motion film wat we direct te zien krijgen, waar we eigenlijk met Friesland even een het onder de riem steken. Met Friesland is in de kampioen worden. Heel onverwacht. De wedstrijd, competitie winnen naar dien. 3 wedstrijden van ze staan wel bovenaan. Bis ze promoveren, het veldseizoen eruit halen. Wij wensen een heel soort succes het komend seizoen in de CL weer in de haatklasse. En op het veld zit ze al in de haatklasse. Dit filmpje is speciaal voor Mid-Friesland, maak het terug Sanne Boustra. Mandy. Kom op met Friesland, zet hem op. Kom op met Friesland. Hey! Kom op met Friesland. Hey! Hey! Kom op! Hey! Strouworp, jonkje verdedigt Famke. Hey! 1-0. Einde wedstrijd, Kaffe met Friesland het doen.